Leuk dat je kijkt naar dag 4 in de week van de Limburgse popmuziek. Er was eens een jongen die warme gevoelens had voor een meisje. Hij kocht een bos bloemen en ging naar haar huis. En niet zij deed open, maar haar jongere broer. Dat is nu 10 jaar geleden en ze staan nu hier achter mij op het podium. Ze maken muziek, indie rock, die grillig is als het Limburgse landschap. Je mag gaan kijken en luisteren naar Jeff Wild. Op dag 4 in de week van de Limburgse popmuziek komen we vanuit de EC Cultuurfabriek in Roermond. En daar staat ook een 30-jarige singer-songwriter uit Venlo. Hij had een hit op de radio met Stone Cold Woman. Hij is nu bezig aan een nieuw album. En zijn boodschap, geen zorgen, want alles komt goed. Hier is Bertra. Nou ja, als ik iets het afgelopen 1,5 jaar heb geleerd, dan is het wel om te relativeren. En daarnaast ook ten eerste dat het altijd nog erger kan. En ten tweede dat het uiteindelijk allemaal wel goed komt. Dus de nood voor zorgen is bij mij, ik denk, iets minder geworden afgelopen 1,5 jaar. Maar goed, dat is een proces. Dit liedje dat heet Why Worry. If you're looking for good times, come on over to me. If you're looking to be somebody's baby, there's other fish in the sea. Johnny next door will fit you just like a glove.
he can provide, and he's dying for love. So why worry? Why worry? Why worry? When your friends have all left you, when you're all on your own, when you're left to your own devices, well, I know just where to go. There's a bar that I go to when I'm feeling blue. It's the perfect spot for a misfit like you. So why worry? Why worry? Why worry? Why worry? Why worry? Why worry? If you wake up one morning thinking, what did I do? Those last few orders of cheapo mojito, they made a fool out of you. Just know that everybody gets loaded sometimes, and in a couple of hours you'll have paid for your crime. So why worry? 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 Na, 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 na. Why worry? Why worry? Why worry? Why worry?